Nou kom eens kijken, zo sterk. Lately deel ik met baie personal goed. Nu kan je dat in met mij delen. Ik nodig je nog jou druk op stress op mij. Het is net te veel van mij om nou mee te delen. Zo, maar ik kon gezien dat je reactions is zoals het was. Hoe bedoel je? Zij is net, zij maakt het tijd voor mij, niet is net. Zoals je Nee nou man, is. als je dat je gaat niet verstaan. Je is te veel voor mij man. Like, je kan niet nou die convo met me jongen. Kan je alsjeblieft opstaan? Amelia, is iets diep ernstig wat ik je wil zeggen. Wat is dat wat je me wilt zeggen? Is iets diep ernstig. Nog met niemand wil verdelen. Nou, wat kan zo ernstig is? Het is baie persoonlijk man. Like, ik weet niet hoe om je te zeggen. Zeg me wat gaan. Ik weet erg hoe om je te zeggen. Skep die plasma en zeg me dat. Ik was bij het hospitaal. Toen vond ik uit dat ik is gediagnoseerd met kanker. Stage 3 kanker. Ja, het geweten ik moet je niet zeggen. Het is te veel pressure voor mij. Ja, ik hoop maar niet. En dan, die eerste dag toen ik in elkaar ontmoette. Toen het ons bouwstoot elkaar gekregen. En ik heb ook gezien om met de budget gaan. Ik zal thuis voor. En ik kan niet dingen doen of dingen zeggen, dan kom ik het erin. So ik zal thuis voor jou dieren in die situatie wat je nu is. Waardeer je baie hoor. Is het? Hoe naman ska? Yun. Discuss man. Yun bro. Yan mo bro, asang suara story batas ka. Berat panjang man. Ada saya. Iya buran jiko man, ori dah di hospital di patskat man. Lah, iya bro. Hani yang tlak praat orai baik tima. San jela may awan sa hani jela maankap. What happened was man, uitgevind dat het kanker man. Sien full down orai baik man. Sit in mamen mee. En ik get net like a few months or doctors. Dan zie je like even praat. Bro, wat zei je nu nou? Lai praat, dat is zo. Ja, maar moet checken man. We got your back man. Dat je support doet het. Ons is hier wat je moet bro, moet checken. Nee, ik hoor je man. We got your back. Staan sterk achter je man. We gaan samen die reden. We gaan samen. Nou, ik hoor je man. Dank je man. Ja, we branden dus daar voor jou. Oh ja, ja. Rico lijkt me wel heel goed. Stier komt zo langzaam zo. Dus dan gaan we doen. Je moet braken niet om roken. Ja, kom dan. Bra. Dan gaan we zo lekker aan zo maar. Nee, dat is alright man. Maar net weer die OC komt, nou je nog wat tijd man. Nee, nou dan gaan we opgehouden. Hier bro, jadi kuder ke wuri mana kan tuh? Ramai bro.
Nee, kan cirkel bra, man dan tukut yang bra. Ibrahim man sarang afpop sa stoep yun. Yo. Nee, man sarang moet skars mag di man di. Praman nee man. Mga lain ons kom tukut. Iya may bro. Street. Yo, nee man. Moet la. Voor ons eet die story man. Ons weet. Ons is veilig man. Ay man, may chiba nou die dagen. Raja bra, ya tukut yang. Nee man, masih kan tapu lang di dalam om. Kasi chill ace was tayo. Ya kan saya. Tahu ya, yung area perfect so lang ako. Ay man, nasa nuri na ka blase siya sa may sko ba di emer o. Era may one dito na. Nee, nog goed zijn. Deilig man. Oh, ja. Ang ging glas. Ons nga man sige. Nou, we. Sekarang beri plan mo. Sekarang. Halo. Ay. Terus lain coba. Is nog fijn. Easy. Safar man. As Ini nou. rantai ka kela yo. Hello. Ini kela kami na over pitang kela tuwe kete huwa wat jela na baita van ons sê. Wat was er sih? Nou nie vir julle maak asof julle nie weet waarvan praat ek nie. Ek het alles gehoor. Maar wat is er in man? Hulle weet wat het hulle gesê het. Hulle vir jou sê wat het hulle gesê. Kamu dah nggak berasa sih man. So ek is nou alleen daar nou. Ik zie ook iets zo niet. So, Iya, yang so ya. Jelle praat achter mij rap. Ik nou daar nog niks gezien niet. Omdat jij komt nog met je stories hier op. Wat het was aan ze? sê vir hom wat het hulle buite gesê of ek sê. Nee man, die Nee, zie je me nie naar maak nie. Nee, ja man. Dat is toeris. Nee bro, jou is van een onze vriendschap man nou. Net zo veel. Wag. Die man het die buite gesê. Hulle kan nie met 'n so mens bevriend is wat nou nie dood is nie. En dat hulle sien nie vir hulle self met 'n doodsieklike mens nie. Dis wat hulle buite gesê het en ek weet nie sien jy kans vir hulle as jy berasing. Iya, wes is 'n live waar wat ek nou hoor. Nee man, die kan met onze focus doen. Iya, my bro praat tama no kung kami kan bigay. Ik praat tegen je. En je moet voor je kan voor ons is. Vinden toch samen doen, dus tot toe, stil tegen ons match met mij voor. Iya nga makak so. Iya, kas blera yun na habay sa nata friend dito. Ito ka ba ako na ako ano dito. Kas blera is no. Sonar yos. Nee, so nog altyd as. Kas blera ka no kalti da as.